Welkom bij weer een nieuwe NEC-update richting de belangrijke wedstrijd van zaterdag tegen RKC. Want ja, als je naar plek 8 wil, dan moet je winnen. En verlies je zaterdag, ja, dan kom je op 4 punten. Dan heeft RKC ook nog een wedstrijdje te goed, dus kun je zomaar op 7 punten komen. En daar gaan we het zo meteen over hebben. Eerst maar eens even naar Jasper Sillissen. Die is weer terug in oranje. Hoe hoorde Jasper dat vanochtend? Ik kreeg een mail vanuit Nederlands Elftal en daarna een belletje van Lodewijks. Dus zo simpel is het. Dus ik komt eerst mailtje, maar je was, het wordt ook nog even persoonlijk wel even gebeld. Ik werd kort gebeld door Patrick en die zei voor jou niks nieuws. Dus een weekend fit blijven en dan zien we elkaar maanden. Voelt het voor jou misschien wel een beetje zo als je gelijk halen? Of, nee, helemaal niet. Helemaal niet. Goed, wat ik zeg, eerst morgen 3 punten fit blijven en dan kijken we maandag hoe het dan is. Ja, maar ook wel weer fijn weerzien denk ik met veel spelers, toch? Ja, veel jongens ken ik al wat langer. Er zijn ook wat nieuwe jongens bij, dus dat is ook wel weer mooi. En goed, de staf ken ik ook. Ja, dan viel afgelopen zondag nog iets op, want Wesley Sneijder zat op de tribune bij NEC. Nou, die heeft zich natuurlijk ook negatief uitgelaten over Sillissen. Dus de vraag was eigenlijk, hebben die elkaar nog ontmoet? Ik heb hem heel kort even bij Marcel in de box gezien, een hand gegeven en that's it. Alleen hand geven? Ja, heel kort even gesproken, maar ook niet uitgebreid, want na de wedstrijd was ik alles behalve te genieten. Ja, dat is toch even een vriendschappelijk handje. Nou, misschien dat het nog goed komt tussen die twee. Dan gaan we naar André Baldersson. Die hebben we nog niet voor de camera gehad, dus dat wordt de eerste keer. Hij maakt wat meer minuten. Is natuurlijk overgekomen van Bologna om hier juist wat minuten te maken. Dan kom je op de bank terecht. Dat is natuurlijk niet leuk. Maar hoe bevalt het hier bij NEC? Of course, it's been some difficult time here. But it's really good to get some minutes with the squad and I feel good, so hopefully I'll get some more minutes in the future. Yeah, how do you like NEC? It's a good club, it's like a family, we fight for each other, we train good, we are all friends, so I like the club. You said it, NEC is like a family. Yeah, everything about the club, everyone in the club, the supporters, everything. We are like a big family, so we help each other, and that's a good thing. Yeah. Did you learn any Dutch? A little bit, like in the football, you know, rex, links, draai, and these things. Some bad words. Nah, I don't speak bad. Toch een paar Nederlandse woordjes. En ik denk dat hij ook wel wat vieze woordjes kent. Maar goed, daar gaan we niet over hebben. We gaan nu kijken naar de wedstrijd van komende zaterdag tegen RKC. Rechtstreeks duel dus voor plek nummer 8. Dat recht heeft op play-offs waarschijnlijk. Ja, wat voor soort wedstrijd is dat dan? Ja, mooie wedstrijd. Leuke wedstrijd om te spelen. Je speelt, wij hebben de ambitie om bij de eerste 8 te eindigen. Nou, dan speelt hij tegen de nummer 8. Die kort bij elkaar staat. Die denk ik weinig voor elkaar ronde doen. Ja, dus het is gewoon een hele mooie wedstrijd om te spelen. En ja, dat geeft wel een lekker gevoel, moet ik zeggen. Ja, voelt het dan voor jou al een klein beetje als een soort finale wie er eraan zit te komen voor die plek 8? Nee, want ik denk niet dat de eindstand na dit weekend, of de stand na dit weekend in de competitie ook de eindstand is. Er zijn meerdere ploegen die daar nog in meestrijden. Alleen het is wel een wedstrijd die zeg maar ergens om gaat zonder dat het een prijs is. Ja, je kunt wel goede zaken doen of je komt wat verder achterop en dat is hoe het is. Ja, waar gaat de NEC het verschil maken ten opzichte van de RKC? Ja, dat moeten we morgen zien. Maar ik denk dat de manier waarop we de laatste weken voetballen, we laten zien dat we meer kansen creëren en aan de bal denk ik een beetje spel hebben. Ja, dat zal morgen ook moeten, want je speelt tegen vaak 5 verdedigers. Dus dan zullen de ruimtes iets kleiner zijn. Dus daar ligt denk ik wel een grote uitdaging voor morgen. Nou, uiteindelijk hebben zij 2 mensen voorin die vrij leep zijn. Dus daar zullen we ook goed op moeten letten. Ja, Schöne deed weer mee. Zie je inzetbaar voor morgen? Ja. Nou, Sendler ontbrak, dus die zal morgen niet spelen. Nee, die speelt niet. Dus die, ik denk dat die ergens volgende week al wel weer aansluit. Het is niet heel ernstig, maar voor morgen is het te kort dag. Ja, dat was hem dan weer, de NEC-update voor deze week. Zaterdagavond wordt er om 9 uur afgetrapt in Waalwijk. Belangrijke wedstrijd dus. En die kun je ook volgen bij mijn collega's van RN7 Radio. Klik bij ons op de website naar Live Radio en dan bij de Live gewoon bij thuis. En wij zijn er volgende week weer. En wil je ondertussen alles weten rondom NEC? Ik hou je op de hoogte via mijn Twitter. Dus volg me daar eventjes. En dan zijn we de volgende week in ieder geval met een nabeschouwing. En wie weet ook wel met nog nieuws. Tot volgende week.